belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Directeur van de Stichting Studiefinanciering Curaçao, de SSC, Sydney Bicho Justiana, benadrukte gisteren dat terugbetalen van de studielening er ook bij hoort. Mensen kunnen gaan studeren, vaak dankzij een beurs van de SSC, maar als daarna een carrière wordt begonnen, zijn er nog steeds mensen die op allerlei manieren proberen om niet terug te hoeven betalen. Dat is niet correct, aldus Justiana, die benadrukte dat het terugbetalen van de studielening er gewoon bij hoort. De onderhandelingen tussen de Refineria di Curaçao en Caribbean Petroleum Refinery voor de overname van de raffinaderij zijn nog in volle gang. In een persbericht werd gisteren door Caribbean Petroleum Refinery ontkend dat er al een akkoord is met de Venezolaanse regering. Er wordt veel gesproken over het onderwerp, maar zover is het nog niet, aldus CPR. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llámanos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor de setor de mente te com setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini a bo. Volgens Luis Romero, Venezolaans parlementariër, moeten Curaçaose en Venezolaanse statenleden samenwerken om te zorgen dat de grens tussen beide landen weer open kan gaan. Ook moet er hard worden gewerkt om te zorgen dat de Curaçaose raffinaderij weer gaat draaien. Dat zei Romero tijdens de eerste dag van de Parlatino-vergadering, waarbij ook Corintia Ungenaro, vicepresident van het Curaçaose parlement, aanwezig is. De Venezolaanse man die op 25 juli van dit jaar om het leven is gekomen bij een achtervolging van de kustwacht, is nog steeds niet teruggebracht naar Venezuela. Zijn lichaam ligt nog steeds in een vriezer op Curaçao, dat meldt de Extra vandaag. Op 25 juli stopte de kustwacht een boot met 6 Venezolanen en 1600 kilo drugs. Bij de achtervolging viel een schot en daarbij kwam de man om het leven. Frenzel Wawu, bekend geworden door de organisatie van Premio Carabella op Curaçao, is gisteren op Aruba gearresteerd. Dit heeft te maken met oplichting, zo melden Arubaanse autoriteiten. Hij zou op Aruba bezig zijn met het organiseren van verschillende evenementen. Hij zit voorlopig vast en de zaak is nog in onderzoek. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft gewaarschuwd voor het Portugese oorlogsschip, de Petsi Portugues, dat de afgelopen dagen op verschillende stranden in Mandariba is gesignaleerd. Het Portugese oorlogsschip lijkt op een drijvende plastic zak en is een kwalachtig dier. Het kan tot en met 25 centimeter groot worden, maar de tentakels kunnen tot wel 30 meter reiken. Dit zijn de met gif gevulde armen waarmee vissen worden gevangen. Voor mensen is een steek van het dier giftig, maar zelden dodelijk. De Peter R. de Vries Foundation heeft €100.000 tipgeld beschikbaar gesteld voor degene die met de gouden tip komt in de moordzaak op Roseleni Magdalena. Deze Curaçaose werd 6 jaar geleden op 28-jarige leeftijd vermoord in Amsterdam Zuidoost. De dader is nog steeds niet gepakt. Met het beschikbaar stellen van het hoge tipgeld hoopt de Peter R. de Vries Foundation dat de dader kan worden aangehouden en veroordeeld. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.